dit had wel iets, vind ik. Een mooi vrij leven en zouden we in die natuur omslaan. En er is toch wel een beetje markt voor die verse grenzen. Eigenlijk hebben we het aan van mijn schoonheid en zijn broer. Die diende vroeger al en die zijn huid die het ook al. En samen mijn vrouw en ik hadden het bedroken oernaam en ja, nou ja, wij zetten die trend wat trots uit, maar we vinden het ook wel leuk om te doen. Eigen baas had voor- en nadelen, maar om die zijn die vrije natuur om te slaan is geweldig mooi. En helemaal in zijn product. Ja. En kun je hier dan het hele jaar van roem komen? Dit is eigenlijk meer de winterinvulling wat we hier doen. En in het zomerseizoen verheer ik me met mijn eigen machine naar een natuurinstantie. Daar beheer ik een gebied voor. Maar in de winter ben je hier dus te fien? In de winter dan is dit mijn plekje, ja. Lekker koud, denk ik. Het is echt wel eens wat kouder dan het nou is, ja. Ja, dan win je ook gewoon als je er altijd uit bent. My love for you is natural. Self-evident like the tree in the stone. De boerenkool slaan maar een soort slagersmes eraf. En die nemen maar een hoes en die verkepen we zijn geheel onder stronk. En dan kunnen mensen dat zelf plukken thuis, dan is het nog verser. Why would we ever second guess when we both say the first mind is best? En hoe werkt het nou met de verkeer? Nou ja, dat gaan we krijgen wel zien. We hadden het kraampje daar onder waai. En dat heeft alle soorten verschillende grenten. En er zit een heel bakje in dat is gewoon zelfbediening. En meestal gaat per kilo in zulke potjes. Maar dat geeft dus op goed vertrouwen. Het gaat op goed vertrouwen, ja. Zo de water is vertrouwd aan zijn gasten, zeggen wij altijd. Nou ja, zo doen we dat hier ook. Hè? Daar mist er wel eens wat. Maar ja, dat is overal zo, zeggen wij. Dat zal bij de Jumbo ook zo wezen. Dus dat is hier ook zo. Komen jou hier ook bij? Ja, ik ben in Moddergaard geboren vroeger een keer. Dus ja, ik kom hier eigenlijk bij. Ja. En dat bevalt nog altijd goed hier. Ja, je mag het zelfs jongen, natuurlijk een geweldig plekje. Hè? Mooi vrij. Tjenen zei die komen, wat wil je nou nog meer? De mensen komen hier op vakantie. Nou ja, wij wijnen hier, dat is gewoon geweldig. Ik ga het ook even proeven, want deze ken ik ook nog niet. Op ons alle gezondheid. Ja, absoluut. Nou, wij hebben op een gegeven moment, toen de praktijk uitbreid werd met een soort personeel, hebben we een geitenborkerijken, heel gerestaureerd in het hartje van de stad. Ja, de meesten moesten dat wel vinden kennen, want dat is helemaal verstopt ergens in zijn steeg, dit stritje. En toen hebben we dus dit betocht. En de doelgroep, hè, want dat de meeste, ik wil net direct zeggen dat dit al zwakke broeders binnen, maar de kwetsbare ouderen, hè, samen we dat niet hebben, die wisten toen ik direct wedstrijd sierten. En dan konden ze er direct heen komen, dus dan hebben we daar in die oren scoren. Een heel soort oren zeilen en weet ik wat, hebben we toen direct de eerst dit gewoon hand en toen later is het een echte pruilerij worden, hè, maar een heleboel soorten. En ja, dus dat we toen zo aardig dat we zijn, nou dan doen we dat elke keer. En vanaf dat moment doen we dat, toen we hier in de Fruze binnen, hè, doen we dat hier ook. En een prik en daarna een borrel, is dit medisch verantwoorden? Ja, juist wel, want het is zeker twee componenten liem. Als de beide heeft, dat doet eigenlijk heel weinig. En als de bij elkaar doet. Want vroeger was dit het middel in de griep.
zeker. Wat heb je al even, dit of de prik? Hé? Ik zei, wat heb je al even, dit of de prik? Geef mij deze mee. Maar ik vind ze allebei niet erg hoor. Hoe smaakt het er? Echte Berenburger, hè? En hoe wie de prik? Nou, daar vind niks van. Vrijdag of maandag, zei hij. Ik ben erger dingen. Maar wat had ik dit? Hebben ze dit mooi betocht hier, of Ja, niet? ja. Het heeft wel een soort commentaar gehad. In de krant met de burrel. Oh. Maar dat is allemaal al over. Dokter Huisman, wat is nou uiteindelijk een beter medicijn, die prik of de borrel? Alleen die prik verdient die het meeste. Die prik, daar wil je net bij van. Nou, één ding, je krijgt de patiënt wel wat makkelijker naar de praktijk, denk ik. Zo ben je samen. Maar deze is lekker. Tegenwoordig als ze er binnen horen, krijg je een griespuit. Ja, tegen denken.